Energy drink, vol met suiker en krekt zo volle cafeïne als 2 kopjes koffie. Meer dan de helft van de Frieske jongeren tussen de 12 en 18 jaar drinkt meer dan 1 blikje op een dag. Het smaakt lekker en zo en ja, je voelt je daarna een beetje wat happy en zo. Het voelt wel lekker. En krijg je er een opkikker van? Nee, het valt best mee. Ze zeggen wel dat het altijd heel erg extreem is en zo met die energie, maar dat valt echt best wel mee. Ik heb het zelf ook vaak meegemaakt op school, dat docenten naar me toe kwamen van dat wil ik niet hebben of andere mensen. En ja, ik snap dat wel. Sommige mensen worden er heel hyper van. Ik heb er zelf geen last van gelukkig, maar andere mensen wel. Dus ik snap het wel. De GGD had het gebruik van energy drink voor het eerst onderzocht, om ze een soort signaal van squallen krijgen die het een probleem vinden. Er worden steeds meer negatieve eigenschappen toegeschreven aan het gebruik van energiedrankjes. Hè? Want je kunt je er wel wat bij voorstellen, er zit cafeïne in. Dus ja, je kan er wat druk van worden, je krijgt wat moeite met slapen, et cetera, dat soort dingen. Dus ja, het kan zorgelijk zijn. De Frieske jeugd drinkt dus heel wat energy drink, maar ze worden er net actiever van. Maar liefst 90% van de jongeren beweegt hem in, blijkt uit het onderzoek van de GGD. Er is ook nog goed nieuws. Jongeren drinken hield iets minder alcohol. De helft zou het eerwoorders dronken te hebben en dat is een trede minder als cyanilien. Er wordt natuurlijk heel veel ingestoken op om het alcoholgebruik tegen te gaan. Je kan erbij denken aan de wet en regelgeving die tegenwoordig strikter gehanteerd wordt. Daarnaast zijn er natuurlijk allerlei campagnes die moeten voorkomen dat jongeren alcohol gaan drinken. En als ze wel drinken, dat ze in ieder geval niet zoveel drinken. De GGD zal naar de gemeenten om tafel om te zien hoe ze jongeren zonder lipje litten kennen.